Goeiemiddag en welkom bij Doch het Vaddin Dwarp. Joet weer de derde keer hier vanuit Bontegeer. Ik has nou het idee dat onze verste meiwerkers elke dag een beetje minder zenuwachtig binnen, maar gezonde spanning is er natuurlijk altijd. Jelle, wat stiert dus Joet te wachten? Ja, vanzelfs weer uw verste rubrieken, zat je hem die al zeer kunnen hebben. Maar we hebben het nog iets heel bijzonders. Iets heel bijzonders. We gaan straks eens even precies vragen wat het is. Het is een band die muziek maakt uiteraard. Maar wat voor muziek, dat laten we nog even niet midden. Je zult zeker verrast wezen. Sandra. Ja, dan gaan we nou naar de keuken, want ik Joet willen wij koken voor een speciale gast. Onze gast Joet is Yvonne Bank. Yvonne is medium, healer en paragnost. Dus dat is toch wel bijzonder. Later in het programma praten we met haar. En Jon is weer onze kok. Jon, wij hebben het t-shirt al even zien. Maar wat maakt Joet voor uw kleer? Nou, je hoort op verzoek van Yvonne gaan we vegetarisch coaching. Ik heb je voor me een paar schijven aubergine lezen. Die smaak ik met wat skippertjes, met wat verse basilicum met erin. En dan gaat het in oven met een tomatensaus erdoor en nog wat mozzarella erop. En dat wordt serveerd op wat pasta, dus helemaal Italiaans. Nou, dat klinkt hartstikke goed. Ondertussen krijg ik hier bij die uit de keuken wat geur, maar ik roep nog ergens wat. Ik zal eens even zien. Ik neem je mee, helemaal naar de orenkant. Want het lijkt wel alsof er nog een kok is van een Joet. Dit is wel wat een... Oh, dit is een professionele kok. Hij heeft het hesje en alles aan. Meneer, waar ben je? Ja, ik ben kok in een 3-sterren hotel, Sandra. Oh, en wat maakt ze jou kleer, Joet? Nou ja, zo omdat er altijd koken wordt voor de gast aan tafel, dacht ik coache maar dan voor de gasten die hier allemaal staan. En ik maak ze het groentesap. Groentesap. Nou, dat klinkt goed. Dan komen we later ik wel even bij Joosje en hoe vordert mij de sap. Maar laten we eerst gaan naar de leerlingen van groep 8 met het waarbericht. Hoi, dit is het waarbericht van Toonstiet Tof Maaien. Naast mij stiet Sascha en ik ben Freke. Hiet, meesken, wat wie het Joet hiet. De kwik kwam tot wel boven de 30 graden. Dit komt op de kap verkeerd. Maar dit moeten wij weer bekeepje met stevige, witte, XXL hagelbuien. Van oude middenwei tot onder hek sleert. Zet de geraniums maar alvast in het hok, want zo zonde wezen als er een XXL hagelbuien erin zou komen. Goeie, morgen binnen we er weer. Welkom, we binnen nou weer bij de jeugd en we zal nou eerst het publiek vragen wat zij vinden van de jeugd uit Bantegeer. Sjoerd Haan, wat vind je van de jeugd uit Bantegeer? Nou, ik vind dat we hier een geweldige jeugd hebben. Er is nooit aparte ding te redden. Het is helemaal geweldig. Zo'n mooie jeugd hebben we hier in Bantegeer. Mooi, dankjewel. En wat vind je van het jeugd in Bantegeer? Nou, ik wil mooi. Wel goed. Mooi, dankjewel. Ja. Gina, volgens mij hoe stoot de groeten nog niet in het waan? Ja, ik wil graag de groeten van aan Bonnie. Dit omdat zij altijd bij ons op de basisschool blauw bij het oerbloeien. En het weer altijd hartstikke gezellig. Waarom komt een homo uit de kast? Osje die geen flikker. Dit wie de mop van Joet. Tot Safi de jeugd. We zullen mooi westje en wat de jeugd te vertellen had. Ja, en dat weer de verste rubriek bij de jeugd uiteraard. Ik zei ze correct al, we hebben een hele bijzondere band, Joet. Ze zitten hier achter mij. De Krontjon Music Band uit Bantegeer. Laat ze eerst maar eens even een stukje spelen. En daarna gaan we eens even luisteren wat het al hier precies inhoudt en wat die muziek bij komt. De Krontjon Music Band. Waarom
Ik hier al zijn heel bijzonder. Mine Wever staat hier inmiddels naast me. En Mine, waar komt deze muziek bij? Krontjon is oorspronkelijk Indonesische muziek. En wordt gespeeld op snareninstrumenten. Mandoline, banjo, gitaar en ukulele. Ja, het klinkt heel bijzonder. Indonesisch, Indisch. Wanneer ben je maar begonnen? De eerste oprichting was in 1949. En daar was toen de dirigent Klaas Jansma. En dat was de paken van de Klaas Jansma. Ja, hele bekende namen verzeld. Je bent een schof gestopt en in 88 ben je weer begonnen, hè? Ja, in 1964 viel het doek. Veel leden gingen verhuizen en ook de maatschappij en de trend van de muziek die veranderde. Nou, en toen was het eigenlijk stoppen. En in 1988 vond hier een dorpsreunie plaats. De Oranjevereniging die bestond 50 jaar en alle verenigingen en die voor het eerst bestonden en later zijn opgericht, die hebben daar aan meegedaan. En het was eigenlijk een groot succes. Een soort van reunie. Mine, hartelijk dank. We zullen er dan volle meer van weten. Het is hele bijzondere muziek. Je hebt hier nou wel een tijdje terug, neem ik aan. Oké, we jij hem straks nog een keer in het programma. Hartstikke bedankt. Dankjewel. Dan gaan we nou oer naar het filmpje, want van een morgen is er weer een filmpje opgenomen. Deze keer aan de Otterwei in de oudheidskamer van Gea Piek. Ik hang nog even de was op en dan heb ik de koffie voor je klaar. Nou, hè? mooi, dat zat dit van. Zo, nou krijg je eerst een bakje koffie, hè? Wil je nou wat de kleren voor mij verstellen? Ik heb geen geld om naar je mee te kopen. Het is zo'n armoede. Ja, dat kan ik wel doen. Nee, ja, het is een armoederij. Dat je niet eens een lap in kring kan om eens wat te merken. Het is een oplapperij. Je weet naar plastic was niet meer wat de broekwest werd. Nou, je doet die oude trekharmonica van Beppe het nog? Zit er nog geluid in? Zal ik hem inpakken? Dan ga ik een versie voor je spelen. Nou, doe dat maar eens. Nou, ik zal een versie voor je spelen. Ja, doe dat maar. Nou, het was een mooi stukje. Maar ik ga nu nog eraf. Ik wil nu wel even rusten. Nou, dan breng ik je eenmaal bedden. Dan zak je er een lekker in stappen. Ja, maar ik trek die kleren niet uit. Nou, dat gaat ze weer. Ik ben er. Nou, lekker slapen, hè? Ja, nou, wel te rusten, hè. Niet te lang, want ik wil er appetiet weer af. Een mooi filmpje hebben krijgt, jongen. En er staat nou een hele oren naast me. Hoe viel dit? Dit is ik mooi, maar ik vond het oor ik geweldig, ja? Gea, dat is heel vaak iepen. Maar er staat een groot bord bij de dik op de Otterwei, want daar zit dicht en iepen. Maar ik denk dat de meesten altijd welkom zijn, hè? Als ze zeker weten dat ik thuis ben, met ze gewoon even bellen. Dat kent altijd. Nou, zouden ze dat kennen altijd. Je laat een heel vreemd ding. En dat is hier correct bracht. Wist ook wat dit is, want het lijkt wel heel oud. En we dachten, wij nou hier van de oudheidkamer. Nou, heel bijzonder. Ik denk dat het uit de 16e eeuw... Hier is hier niet, het geloof ik wel beter werd. Vroeger werd namelijk de traditie om elke week bij elkaar te komen bij de oordeweterpomp. Dan maken ze sop en dat wie wel zangrutte ketel, dat ze zangrutte lep nodig gingen om te koortjen. Nou, Vandaar ik het spreekwoord, rin naar de pomp. ik weet net. Hier is nog iemand die wat roept. Nee,
dit klopt net. De juffer had het net goed. Wacht even, ja, mij die laptop maar even. Zo, dit voorwerp is een helpmiddel en dat bruikt een soort oude molie onder u. Hè? In de tijd dat er nog geen blauwe piltjes waren. Begrijp je wel? Nee, ik begreep het net helemaal. Dan demonstreer ik het even, want via de uitlezen ken het, want het snappen de band net. No? Dus ja, als je doggen, dan komt het wel aardig duidelijk, denk ik. En dan is dit het spreekwoord, ik leppel hem er even in. Begrijp je wel? Nou, ja, ik begreep hem zo goed en zo weer eigenlijk zelf maar over wel. In dit geval kan dit wel eens een positieve aroma brengen om in groentesap. Dus ik gebruik hem even, ja? En daarna krijg je hem natuurlijk voor de oudheidskamer, ja? Eet smakelijk, meisken. We beginnen Sandra. Ja, inderdaad, Jelle, want Joet hebben aandacht voor sport. In 1941 werd hier in Bantegeer gymnastiekvereniging Wats oprichten. In de oorlog, dus toch wel bijzonder. Deze vereniging maakt eerst gebruik van een liedzaaltje bij het café. Later ben ze naar de gymzaal in Ichtengong en daar wordt momenteel nijbouw pleegd. Ik denk dat gymnastiekvereniging Wats er heel blij mee is. Joet liet de band van familie De Haan een stukje trampolinespringen zien. Dit gezin van zo'n band hebben allemaal bij Wats zitten of zitten daar nog steeds bij. Ik zou ze familie De Haan, zet hem op. Ik sta inmiddels weer bij Jan in de keuken. Jan vertelde Stiesje al dat je uitbater bent van het café in Bantegeer. Hoe is dat om je eigen café te hebben? Nou, dat is hartstikke mooi. Je zit al die dingen gezellig hier. Dus ik kan me eigenlijk niks anders voorstellen wat zo mooi wijzen kan. En bist u alle dagen hier? Tiertjes en wijsjes ben ik sluiten. En verder ben ik alle dagen ben ik hier. Oké. Hey Jan, wij zullen straks natuurlijk mij het gerecht voor Yvonne. Ze zit inmiddels aan tafel, dus ik ga die kant op. Ja, Yvonne, ik zei het zo pas al even. Paragnost, healer, van alles en nog wat, medium. Wat is dat allemaal? Een medium is iemand die contact maakt met overledenen. Ik kan dan de overledenen zien en met ze communiceren.
Een paragnost is iemand die helderziend is, helderhorend, heldervoelend, helderwetend. En een healer is iemand die door magnetiseren mensen kan helen. Dus pijnklachten kan weghalen bijvoorbeeld. Ja, het klinkt allemaal wat mysterieus, maar dat moet ik eerlijk bekennen. Maar Yvonne, ik kan me voorstellen als mensen jou passeren, dat je denkt van, hé, ze doen toch wat vreemd. In de zin van dat ze je misschien wel een beetje ontlopen. Soms wel, ja. Het is voor de mensen natuurlijk best wel eng, omdat ze denken van, nou, ze kan alles zien. Maar ja, dat is niet zo. Ik moet natuurlijk wel concentreren om echt dingen te kunnen zien en te kunnen voelen. Dat begrijp ik helemaal. Gisteren hebben we ook even gesproken met elkaar en toen zei je ook van, je woont hier in Bantega. Hoe ben je hier in Bantega terechtgekomen? Met de auto. Jongen, dat had ik ook kunnen zien. Hoe je net helder voor de... Nee, je woont hier al een tijdje, hè? Ja, 8,5 jaar. Klopt. En eerder in Amsterdam. Klopt. De vraag is nu van, heeft de omgeving zeg maar, van Amsterdam of Bantega, heeft dat invloed op je beroep, je werk, om het uit te voeren dan? Ja, voor mijn werk heb ik wel de rust nodig. Omdat als ik in een drukke stad woon, dan hoor en voel ik veel te veel van iedereen en alles om me heen. En dan krijg ik zelf geen rust. Dus dat is heel belangrijk. En de rust kan ik hier vinden. Kan ik me heel goed voorstellen, in het groene GS van Bantega. Hè? Wat doe je dan, Yvonne, om je eigen rust te vinden? Hoe vind jij je ontspanning? Nou, gewoon al door te wonen waar ik woon en te genieten van de rust. Je hebt hier in Bantega, geef jij, en ik moet het even oplezen, geef jij bewustzijnsschim. Hoe ziet zo'n les eruit? Klopt. Het is de bedoeling dat ik mensen bewust maak van hun eigen lichaam. En iedere les staat in het teken van een bepaald orgaan. Dus bijvoorbeeld het hart. En dan ga ik eerst uitleggen van hoe werkt het hart, hoe functioneert het. Maar ook van hoe kan het dat het hart gaat falen of dat het hart er mee uitscheidt. Dus dat het vaak wel een emotionele reden heeft. Daarna gaan we oefeningen doen, ook Sandra. Om het hart te stimuleren. En daarna gaan we een half uur mediteren om te kijken van wat zit daar nu eigenlijk aan Yvonne, emotie. Het gaat verschrikkelijk snel de tijd. Volgens mij zijn we er alweer bijna doorheen. We spreken in ieder geval straks nog even verder. Een verschrikkelijk interessant beroep heb je in ieder geval. Jan die zet nu in ieder geval iets voor je. Ik zou zeggen, proef maar eens hoe dit gaat. Sandra, aan jou het woord. Ja, dan ben we eraan weer terug in voor jou. Dan zal ik jou nog even vertellen wat er morgen op het programma staat. Morgen hebben ik muziek, dan van Jongersnacht. Het Jonge Rijn komt bij u stel. En op Vreten Tredje, dan krijgen we visite van de begrafenisvereniging. Dus ik zou ze allemaal weer zien. Meesken uitnodigen graag om morgen vooral weer te zien. En we sluiten nou al, ik zou zeggen, ontzien. De Krontjon Band, die zet in, daar eindigt het programma mee. Tot morgen.